De laatste twee oefeningen van 14 gaat over conditionele opmaak. Ik begin met het klimaat. Ik zal het PDF hier nog eens laten zien. Maar ook in de oefening staat een voorbeeld van de uitkomst. Dan doe ik het klimaat eventjes open. Hij geeft mij nog een melding omdat de mensen uit Brussel een extern bestand gebruikt hebben. Dus dit is een printscreen van Excel eigenlijk en niet LibreOffice natuurlijk. Ik heb een aantal temperaturen en neerslagen in iedere maand. En ik moet daar de juiste balkjes in gaan weergeven. Dat doe je door eerst het bereik aan te duiden. Ik zie hier dat ik zo van die balken nodig heb. Dus dat kan ik aanduiden via format of opmaak bij jullie en conditionele opmaak. Hier heb je heel wat waardes en bij jullie krijg je door middel van een pictogrammetje nog een duidelijker beeld van wat die betekenen. Ik heb een databar of een gegevensbalk nodig om dat voor te stellen. Dus ik druk op databar. Als ik nu niets zou aanduiden en ik druk gewoon op OK, dan ga je zien dat hij al met blauwe waarden, de standaardwaarden eigenlijk van LibreOffice Calc, een balkje gaat weergeven. Nu zie je wel dat die weergave niet helemaal klopt. Bij 42 zou dat heel miniem moeten zijn en bij 74 zou dat eigenlijk het maximum moeten zijn bij hun. Ik ga dat ook eventjes aanpassen. Duid dat bereik aan. Format, conditional en databar. En ik zeg dat die hier eigenlijk moet lopen van het minimum tot aan het maximum. Je zou bij more options de kleur van dat blauw ook een beetje neutraler kunnen zetten. Ik denk dat het eerder lijkt op zo ergens iets. Druk op OK. OK, en je gaat zien dat die balkjes al heel wat beter overeenkomen. In LibreOffice zegt hij het minimum niks en 74 eigenlijk helemaal vol. Goed. Dan heb ik ook nog die temperatuur nodig. Hoe kouder dat het is, hoe blauwer dat het wordt, hoe warmer, hoe roder. Daartussenin is het zo wat ja, geel-oranje. Dus ik heb dit nodig. Ik kan nu geen balkjes weergeven. Je ziet dat het geen balkjes zijn, maar volledige kleuren. Dus ik doe format, conditional formatting en color scale of kleurschaal heet dat bij jullie. Als ik niks laat staan, gaat hij het koudste rood maken en het warmste blauw. Dus ik ga de dingen wat aanpassen. Het moet van een blauwige kleur, sky blue 5 bijvoorbeeld, naar een rode. Welke rode kleur gaan we pakken? Rood 4 misschien? Of rood 3? Rood 3 is zo fel. Ik ga het rood 4 eventjes pakken. Het is misschien wat donker, we gaan zien wat dat wordt. En daartussenin wordt het zo wat gelig. Dus we gaan een zachte gele kleur zoeken. Ik vind nog niet onmiddellijk eentje. Een yellow team. Dat is misschien wat felgeel. We zullen eens kijken. Druk op OK en we zien dat het toch ongeveer overeenkomt. Ik had wat lichter blauw kunnen kiezen, iets donkerder geel kunnen kiezen en iets donkerder rood. Of lichter rood, sorry. Maar je ziet dat eigenlijk de kleurschaal wel perfect werkt. 3,2 is in het blauw, 16,8 is in het rood, 8,4 is in het oranje of oranje-geel. Dus dat is voorwaardelijk opmaak. Dit was een eenvoudige oefening. Niet bewaren. Jullie bewaren dat uiteraard wel. Dan de laatste van die reeks. Barcelona. Hier staat een voorbeeldje van wat je gaat moeten bekomen. Ik zal weer eens proberen in te zoomen, zodat het wat duidelijker wordt. Het gaat over de voetbalploeg van Barcelona en hoeveel wedstrijden ze gespeeld hebben, hoeveel goals ze gemaakt hebben, assists, hoe fit ze waren en hun prestatie op het veld. Hier staat ook aangeduid wat dat je in ieder veld of in iedere cel moet gaan doen. Maak gebruik van de kleurschaal om de spelers die het meest hebben gespeeld in het groen te plaatsen en die wat het minst speelden in het rood. Dit zijn hun wedstrijden, dus ik ga die aanduiden. Opmaak, voorwaardelijke opmaak en ik ga weer met de kleurschaal werken. De minste spelers moeten in het rood staan. Dat is minder sterk rood dan het rood dat hier al aangeduid staat. Zo red 72 nemen. Hopelijk komt dat in de buurt. Dan heb ik de beste spelers die gaan in het groen staan. Een mooie groene kleur zoeken. Is niet zo duidelijk. Green 8 misschien. We gaan eens proberen. En daartussenin zullen ze in het lichtgeel of het oranje moeten staan. Opnieuw redelijk onderaan. Dat is felgeel van kleur. Dit oranje eens eventjes kiezen. Druk op OK. Wauw,
Dat is ongeveer goed, hè. Maar het zou automatisch moeten werken. Ik had het rood wel wat donkerder rood mogen pakken. Dus als die José Pinto nu niet 1, maar 30 matchen zou spelen, je drukt op enter en dan gaat dat een groene kleur geven. Gaat die maar 1 match spelen, wordt dat automatisch rood. Gaat die alles even herbekijken. Dus automatisch met die kleuren werken, zeer handig. En ook nuttig in jullie quiz, die jullie nog aan het maken zijn. Het aantal goals. Als we 6 of meer goals gaan scoren, moet dat in het blauw staan. Hier staat een foutje in de opgave van de mensen in Brussel, maar wij gaan dat beter doen. Dus, als er meer dan 6 gescoord wordt, 6 of meer, sorry, dan moet dat in het blauw komen. Het blauw gaan we moeten verwezenlijken met een opmaakprofiel. Je gaat zien dat je gemakkelijker eerst een opmaakprofiel maakt en het dan gaat aanduiden. Ik ga het nu laten zien. Format. Conditional formatting. Condition. Een voorwaarde. Als de waarde van die cel groter of gelijk aan 6 is, dan, wat moet hij dan doen? Ah, wel, dan moet hij een van die stijlen gaan toepassen. Nu, we hebben nog geen stijl waarin een blauwe achtergrond zit, dus we kunnen een nieuwe stijl gaan creëren. Of je doet het zo gelijk ik het altijd in de les van Writer gedaan heb. Je maakt eerst een stijl zelf aan. Dus ik ga dus een stijl maken met een blauwe achtergrond. En ik ga nu ook al de stijl maken met de gele achtergrond. Zacht geel. Zo ergens iets. Goed. Ik ga daar een stijl van maken. Dat zat tegenwoordig hier aan de rechterkant. Ik ga een nieuwe stijl maken. Zo. En ik geef die ik hoop dat dat net hetzelfde is bij jullie. Maar ik denk het wel. Dit knopje. Nieuwe stijl van selectie. Ik noem de eerste blauw. Oké. Okay. Die komt erbij. Ik heb de tweede. Oei. Ik heb de tweede cel staan. Ik had het verfkwastje aangeduid. Ik hoop dat hij nog wil meewerken. Nee, hij wil niet weg. Hoe kan ik hier nu uit? Zo. Ik had de gele gemaakt. Mijn excuses. Zo. Ik noem hem geel. Oké, dus ik heb een blauwe en een gele. Je ziet hem hier verspringen. Dus die stijlen zijn nu gemaakt. Dus nu zouden ook de cellen eigenlijk weggedaan kunnen worden. Of je kan dat terug verwijderen, dan is dat dingetje weg. Maar we hebben de stijlen al zitten. Ik duid opnieuw mijn bereik aan. Format. Conditional formatting condition of voorwaarde. Als mijn celwaarde groter was of gelijk aan 6, dan kan ik vanaf nu niet default, maar blauw kiezen. Oké, je ziet dat dat verandert. Als hij nu maar 5 golen gemaakt heeft, blijft dat wit. Maakt hij er 6, wordt dat automatisch blauw. Bij assists net hetzelfde, maar daar hebben we de gele kleur voor nodig. Voorwaardelijke opmaak. De voorwaarde, als hij meer of gelijk aan 6 assists gegeven heeft, dan moet dat in het geel komen. Oké, en die is nog klaar. De fitheid moet weergegeven worden met een balkje, zo'n groene gegevensbalk. Dus ik ga dat doen. Format, conditional, databar. Dat is als je een balkje gebruikt. Als ik niet zou doen en ik druk op oké, dan gaat hij dat in het blauw weergeven. Die waarden zijn niet zo duidelijk. Als je de balk wat, of de kolom wat breder maakt, dan ga je de verschillen wat duidelijker zien. Nu, ik had geen blauwe nodig, dus ik ga dat aanpassen. Format, conditional formatting, databar. En ik ga zeggen dat hij bij de kleur geen blauw nodig heeft, maar iets groenig. Zo, oké. En we krijgen groene kleuren. Misschien niet de mooiste groene kleuren, maar op zich maakt dat niet uit. Laatste stukje, je gaat met een soort wifi-symbooltje aangeven hoe fit dat iemand is. Dus dat gaan we wel eventjes aanduiden. Jullie hebben hier staan pictogrammenserie, en dat heet bij jullie ook conditional formatting pictogrammen set. Bij mij is een pictogram in het Engels een icon set, dus ik druk icon set. Er zijn er heel wat. Ik kan er met de pijl zo uitgaan. Dan zie je ze allemaal. Ik weet dat heel van onder 5 ratings diegene is met de wifi-symbooltjes. Score je bij de 20 zwaksten, of tot aan de 20, bij de 20 zwaksten, dan ga je geen streepje krijgen. Daarboven bij de volgende 40%, bij de volgende 60%, en score je bij de 80% besten eigenlijk, dan ga je 4 streepjes krijgen. Ik druk op oké. En je gaat zien, hier stond dat 61, 81, 85, dat zijn deze dingetjes. Geen sterretje, 3 sterretjes, 4, 4, 1. Dus ook deze oefening is klaar.